Nou, wij staan op punt om naar bed te gaan. Alles is verschoond. Ze kunnen de nacht weer tegenaan. Wat gaan hun doen? Spelen. Het is nachtspelen, denk ik. Vooral Ike, die is zo ondeugend. Staartjes worden ontdekt, hè. Is leuk, hè. Die kleine zusje kan je wel aan, hè. Ingo. Ga je al slapen? Je wordt toch aangevallen? Hè? Door Ike. Ja. Ike is hier de gangmaker. De grote en de kleine, waar komen ze vandaan? We gaan Ingo pakken, samen spelen gaan. Dat is leuk. Elkaar bekjes pakken, hè? Dat is nog het leukste. Nou, wij gaan naar bed. Ik ga moeders erin laten. En dan gaan jullie ook slapen. Het is tijd. Kom, Quinny. We gaan bedje slapen. Quinny, kom. Ik ben je, kom. Bedje slapen. Zo. Hou jij je kinderen maar bezig. Hou ze maar in bedwang. Het is bedtijd. Ga slapen. Jij krijgt nog een koekje. Zo. Dan gaan we slapen. Allemaal. Doe maar wat met je kinderen, het kan mij niet schelen. Ik ga slapen. Tot morgen. Dag Quinny. En baby's. Morgen. Hallo. Jullie hebben weer goed je best gedaan. Het matje is weer lekker volgeplast. En alweer aan het spelen. Hè? Ivy, ik ben hier. Hallo Skatty, ik ben hier. Zocht je mij? Ik ben hier, hè. Hey, draakjes. Ingo en Ike. Goedemorgen, vrienden. Een klein vriendinnetje. Ja, Ingo even zeuren, hè. En we gaan lekker spelen. Moet je eerst even plassen, Ike. Even plassen, hè, voordat je verder gaat spelen, hè. Knappe puppies. Ja. Knappe puppies zijn jullie, hè? Dan ga ik eten voor jullie maken. Dan kunnen we zometeen even gaan eten. Gaan jullie spelen? Ga je spelen, Ike? Ga je eens even kijken of Ingo met je spelen wil? Ja, hè? En Ivy ook? Hoe klein je ook bent, hè, kleine draak? Je wil ook meedoen, hè? Ja, even spelen ze morgens vroeg. Kijk maar op een afstand hoor, Ivy. Die jongens zullen elkaar allemaal pakken, hè? Ook meedoen, hè? Ja, ook meedoen. Maar ik ben nog klein, hoor. Ike is hier de gangmaker. Dus die wil met iedereen even spelen. Nou, Ivy durft wel, maar Ivy is nog een beetje klein. Hè? Ja, ze gaat de uitgang ontdekken. Dat pootje. Dat vind ik altijd zo lief. Dat deed onze Dribbel vroeger ook altijd. Heel lief, dat kleine pootje als ze aandacht wil. Zo leuk. Maar gaan jullie maar even spelen. Dan ga ik jullie eten maken. En ik ga eventjes hier de grote van Jan Jorkis even binnen laten. Want die zijn buiten aan het plassen. Maar die willen erin. We gaan even eten. Ja, mama zou er ook wel bij willen zijn. Kom, Ivy. Want zo word je nooit groter, schat. Ike die lust alles. Maar ja, dat is hem ook aan te zien. Onze kleine vreedzak. Hé?
Ingo ook, kom. Ivy ook. Lekker eten. Geweldige brokjes, hè? Je hoeft niet te grommen, er staat er eentje voor. Maar de kindjes gaan eerst eens even gewoon eten voordat ze bij mama melk gaan drinken. Hè? Want we gaan toch echt wel eventjes aan de brokjes wennen. Straks krijgen jullie tandjes. Duurt nog wel even hoor. Maar dan krijgen jullie gewone brokjes, dus je kan maar aan de smaak gewend zijn, hè? Ivy, dit is een leuk schaaltje. Daar kan je misschien wel lekker lang in gaan liggen. Hé? Zo, zijn je broertjes eruit? Ik moet even weer plassen, denk ik. Oh nee. We gaan weer lekker eten, hè, schatjes? Lekker eten. Dat is toch ook lekker? Weet je, ik zit Ivy, kom maar eens even aan de andere kant, hè? Ga je deze kant, schat? Lekker hè? Even wennen. Geweldige brokjes is wat anders dan moedermelk hè? Ja. Dat moeten jullie zelf wegwerken. Zie, wat zegt Ike tegen jou, Ivy? Dat je het gewoon lekker moet proeven. Dat is hartstikke lekker, zegt hij. Kom maar, geen bakje voor jou alleen, hè? Of Ivy, of Ingo moet ook even plassen, denk ik. Ja, het is allemaal nog even wennen, hè. Ik wil dat mama komt, hè, Ingo. Ja, die staat er wel te wachten. Maar jullie moeten zelf leren eten. Ike, die lust alles. Hé, Ike? Dat is Ingo. Wil je eruit? Via de hoek. Dat kan niet. Straks als ik het schoon ga maken, dan mag je er weer even uit, hè? Nou mogen jullie even eten. Ook Ivy. Kom eens even, Scatty. Ik ga Ivy wel even helpen. Je moet het ook nog leren, hè? Nou, we gaan het even weer allemaal verschonen. Ik heb hier alles alweer klaar liggen. Het kleedje is natuurlijk al uit, omdat zij daarop zitten. Ivy en Ezel hebben weer een eigen momentje, het zussenmomentje. Quinny, laat Ezel ook gewoon lekker met Ivy. Ivy zoekt toch zelf Ezel op? Hè? Wat ga jij doen, kleine Ike? Ben je blij, Hazel, dat ze er weer zijn? Dat ze er weer even uit zijn, hè? Ja, zijn ze er even uit, hè? Ik weet niet, ik kan ze zo niet zien. Binneke. Er ligt hier alweer te rollenbollen, die Ike. Er alweer onderdoor, hè? Ik weet niet, laat Hazel toch ook? Hazel doet helemaal niks. Kom op, Hazel mag ook kijken. Hé, Hazel? Kom je Ivy op het kleedje? Kom maar op het kleedje. Hè? Kom maar lekker op het kleedje. Ivy zat van de wandel, hè? Ivy? En Ike zat van de aanval, hè? Die wil altijd eten. Maar Ike hoeft niet de hele tijd te eten, want ze hebben vanmorgen ook gewoon lekker brokjes gegeten. Dus hij kan ook gewoon spelen. K
Kijk, verschil, hè? Daar Ike en Ivy. Ivy, wat zo leuk met dat kleine pootje. Hé. Hey. Ivy. Kom eens hier. Inge wil ook met Hazel spelen. Hé, Hazel? Ga maar gewoon kijken, hoor. Mag gewoon. Je mag er gewoon bij kijken. Leuk, hè? Maar er zijn wel uitzonderingen. Zo komen er in 2022 meer speelgoedwinkels, boekenwinkels en bakkers. Ingo heeft dezelfde kleur als jij, hè, Hazel? Ingo, kom eens hier, op het kleedje. Hier loopt er nog heen rond van het kleedje af. Kom jij ook even hier, kleine draakie. Kom jij er ook maar eens bij, hè? Ike ook op het kleed. Ingo ook op het kleed. Zo. Allemaal weer even op het kleedje, hè? Ga maar eens naar je zusje en je broertje. Ga maar even met alle kindjes van de Quinny bij elkaar op het kleedje. Kijk, kom je weer aan met dat pootje. Altijd dat pootje van Ivy, hè? Zo hebben we er eerder gehad. Dat was Dribbeltje. Die deed dat ook altijd. Zo lief. Cutie, cutie. Lieve ze, Hazel. Kijk dan. Ingo, kom op het kleedje. Ingo. Ik ook op het kleedje. Nou, even Ingo pakken. Kom maar, Ingootje. Kom je ook? Ja, bij Hazel kan je niet drinken, hoor. Dat is gewoon spelen met Hazel, hè? Hazel is gewoon je zus. Ike en eten, hè? Ike en eten. Ach, ach, ach. Nou, het wordt weer allemaal beschermd, dus ik laat ze nog even gaan. Dan kan ik even hier die troep opruimen van die natte plasmat. Weer even nieuw maken. Dan kunnen ze zo meteen weer terug, want dan zullen ze wel weer moe zijn. Ik weet niet, als jij er elke voor gaat staan, dan kan ik ze toch helemaal niet zien. Even onder onsje, broertje, zusje. Ike en Hazel. Lieve Hazel, Ingo. Ja. Ze zijn allemaal zo leuk, hè? Als grote zus kan je toch wel mooi op passen. Ik kan ook wel zeggen, kan Ingo niet eens zien. Oh ja, dat is ook leuk, hè? Het onderrondje tussen Ingo en Hazel. Deskundigen waren er nog nooit zoveel van deze dieren in ons land. Vooral Friesland lijkt populair bij de inwoners. Wat ben je toch heel te de stoorfactor, hè? Ik weet niet dat ze dat niet eens mogen doen. Is toch ook leuk? Dan ga jij eigenlijk heen, Ike. Ike. Komen jullie op het kleedje? Kom maar.
tientallen jaren in de bak belanden. En dan een bijzondere drugsvangst in Colombia. Politie heeft daar een 1,5 kilo kook onderschept in deze bloedzakken. Ingootje! Ingo! Hallo Schatti. Hallo Schatti. Hallo. Ivy. Goed zo, Ivy. Kom je ook op het kleed? Ivy gaat weer achteruit, hè? Ivy, kom maar op het kleedje. Hé, zo ga eens kijken naar Ivy. Wat wil Ingo nou? Maar jouw plas. Oh, die staat daar gewoon te plassen op dat kleed. Ja, daar kan ik niks aan doen. Ik heb vergeten plaskleed neer te leggen. Maar deze gaat toch in de was. Ja, en ze zijn niet bij de plaskleedjes, dus kunnen ze daar niet plassen. Wat ben je nou aan het doen, Ike? Wil je Ingo op je schouders nemen? Hé? Ivy? Kom eens, schat. Ivy? Kom eens. Ivy? Kom, jij loopt heel op de steden, dat is niet nodig, hè? Hier kan je ook lopen. Zo. Nou, Hezel gaat gewoon in het midden liggen en dan kan iedereen bij haar komen, hè? Hey, kleine Ike. Hallo, kleine Ike. Ga maar eens bij je zusje en broertje kijken, hè? Hallo, lieve schat. Kom je ook bij mij kijken? Hé? Vind je moest eerst eventjes naar boven, hè? Overal kijken en dan komt ze weer gauw terug. Maar je vertrouwt het wel, hè, dat het hier goed gaat. Ja, het gaat ook gewoon goed. Loop niet zo te mopperen, Quinny. Ze gaan zelf allemaal bij Hezel liggen, hè? Hé, Hees? Hé, Heesie? Hey, Ike. Hallo, Ike. Hallo, kleine Rottweiler. Als een kleine Louis lijk jij, hè? Even kussen, hè? Even knuffelen, tussendoor. Nou, ik ga nou echt stoppen. Ik ga eventjes de bak verschonen. Nou, de bak is weer schoon. De speeltjes zitten er weer in. Dan kunnen we weer gaan spelen. Weer plassen op een schone mat. Wat willen we nog meer? Lekker spelen in de bak, hè. Is lekker veilig. Ja, lekker spelen. Gezellig, hè? Zo lekker spelen. Wat wilde jij, Quinny? Wilde jij erbij? Nou, doe even het hekje open. Dan kan jij er ook bij. Zo.
spelen met je moeder is ook leuk, hè? Even bovenop kruipen, is ook grappig. Hij even kusjes geven. Ja.